dan de initiatiefnemers die hier al waren te ontmoeten. Want we zijn natuurlijk zelf op zoek naar initiatieven. We hoeven niet zelf projecten te bedenken. En vanavond komen er allemaal mensen uit de Meeskip. En ja, die moeten wij eigenlijk hebben. Maar daarom is het dan wel belangrijk dat wij alvast ook gaan horen vandaag wat er nu al gebeurt. We zijn hier vanavond om een tipje van de sluier op te lichten. Daar gaan we meer momenten doen komend jaar. 5 oktober gaan we een heel groot oplichten, want dan gaan we ons programma bekendmaken. Ja, dit is zo'n groot project in Friesland. Ik denk dat het super belangrijk is dat we aan heel veel mensen steeds meer weer vertellen wat we aan het doen zijn en waarom we dat doen. En ja, dat doen we dus bijvoorbeeld op zo'n avond als vanavond hier in de Harmonie. Lokwenske vanzelfs van Eltsen in de Seel. Blijde gezichten. Hartstikke mooi. Schooie jongens, zou ik zeggen. Ja, je ziet dat hier nog veel meer mensen zijn dan ik had gedacht van tevoren die komen. En nog belangrijker is, al die mensen willen wat doen. Of ze zijn al dingen aan het doen, willen dat hier delen met anderen. Ja, dus dat is toch wat we altijd wilden met Cultureel Ooststad. Een mix van grote projecten die je centraal organiseert. En heel veel dingen in de hele provincie die van onderop komen. Nou, dit ontmoet elkaar hier. Ja, ik ben gekomen uit nieuwsgierigheid om te kijken wat gaat er eigenlijk gebeuren. Ik heb daar nog niet heel scherp beeld van, nu iets meer. Dus ik ben vooral langs standjes wezen kijken van wat doet iedereen en waar zou ik me eventueel bij aan kunnen sluiten of waar kan ik iets in betekenen. Dat was een beetje mijn, en om geïnspireerd te raken. We're here for everybody. Dus ja, ik spreek in het Engels omdat ik ben Engels en we zijn een Europees culturele hoofdstad. This evening is for everybody. It's when we open the doors to say come and talk to us. The doors are always open, but this evening is an opportunity for people to come in and meet us and the people in the team to talk about 2018 and how they can get involved.